Basisschool Ben uit groep 4 woont er mij 8 koenen waas die in de sporthal van Burgum in het raam van Kies voor Hart en Sport kennismeidje met 5 sporten. Rugby, donsje, karate, basketbal en vierliepen. De Ben zelfs joggen ook wel het belang van sporten en zo'n libjen. Ik vind het wel leuk, want dan kunnen kinderen kennis maken met verschillende sporten, zodat ze nieuwe sporten kunnen vinden. Sport is belangrijk voor je lichaam en voor je gezondheid. Hier kan je ook gezond blijven. En die activiteiten, dat vind ik ook leuk. De start van het sportstimuleringsproject waar dient toch wethouder Caroline de P. Zij weet hoe waardevol deze projecten voor de gemeente binnen. Ik vind het sowieso heel belangrijk om hier te zijn, om te zien wat er allemaal gebeurt natuurlijk in onze gemeente. De lachende gezichten van de kinderen als ze lekker aan het bewegen zijn. Maar ook alle mensen die zich hier natuurlijk inzetten voor de kinderen om hun sporten en bewegen bij te brengen. Om die ook even een steuntje in de rug te geven. Het project richt het hem net alleen nog op sporten, maar ook op zo'n eten. We willen het gezond normaal maken. Daarom wordt het groente en fruit ook gesponsord vanuit JOG, Gezonde Jeugd, Gezonde Toekomst. En we vinden het dus belangrijk en met de lekker fitboekjes nemen we het ook mee in de theorie van waarom het belangrijk is. En hokkersport is nou het meest in de smaak van? Ik denk basketballen. Ja, basketbal. Omdat je kan dribbelen en je kan scoren. Rugby. En waarom lijkt het jou zo leuk? Gewoon lijkt me leuk om te tackelen. De P neemt haast afscheid van de gemeente omdat ze wethouder wordt op Vlieland. Ja, ik realiseer me dat het een van de laatste activiteiten is waar ik nu bij ben. Deze week en volgende week nog. En dit is altijd heel prachtig wat High Five sportstimulering doet voor de kinderen hier in de gemeente. Dus ik hoop dat ze daar vooral heel erg mee door mogen gaan. Want dat is ontzettend goed wat zij hier voor de kinderen en voor de gemeente Teach Action willen doen. En gaat het een beetje missen? Natuurlijk ga ik het missen. Dus dat mogen duidelijk zijn.